als dit van mij dorst, dan hoe dat wie je. Stel, jongen, ja. Lekker stukje muziek, hè? Now, this is a real Friske tractation. En? It's liquor. Hast je verteld van mijn klantenkolom? Ja. Well, that a girl like you from Singapore comes by us at home from the cows to studying is for very nice for the people too. Do you this in the drum from the student Vixen? Yes, and in a few months, Emma comes to me in reverse. To study economics. Ja. Leert zo Fries? Waarom? Omdat ze hier in Friesland is. Dat vind ik onzin. Wij hebben een patestatus. What are you talking about? He thinks you have to learn the Frisian dialect. Dialect, bliksem. Fries is een dialect, dat is een taal. Die ben ik al hier hetzelfde. Pardon? Ben ik Jimme? Nou, wat wilt u nog meer weten? Zit hield waarin jaren. De was dus vaker gek van mij. Men zeggen denk ik wel van vieren. En ik moest even bij die boy. Het rint zoals het rint en ik al rint het uit de hand. Hadden na je leefde blauwe vrij. Ik ben zoals ik ben en door haast alles nog niet hand. Maar loop mij maar, ik ben het best bij die. Maar loop mij maar, ik ben het best bij die. Is something the matter? Mr. Beant? No. Now, I just think I have thuis at home nog something redaction work to do, you know? So, shall we here maar bellitten? Okay, that's fine. Kwaad? Omdat ik zei dat Fries een dialect was? Die Hollanders hebben gewoon geen gevoel dat het mat. Leuk. Ik zal nog eens een keer meewerken aan een columnetje. Het lijkt er met een dij. Nee, dat hoop ik dan maar. Well, I call you from next time. Because too early, the cows give no milk. You know? That's an Frisian sayswijs. Do you want something to drink? Yes, a Coke, please. Okay. Ah, Penny. Dat deed dan net voor die. Daar pas alleen maar Chinese pinkjes in. Hey, do you want a Chinese pink? Hey, ben normaal, ja? Kijk, wat krijgen we nou? Nou, ben we hier aan het spelen of ben we hier aan het houden? Come on, Lynn. These guys are crap. Hey, meest mij.
Hey, wacht hier eens even. Ik kies voort. Wait, don't you want something to drink from me? Come Hoef on. jouw soort niet, begrepen? Jullie zijn een stelletje klote boeren. Oh, Emma. Hey, wacht je nou even hier. Op jou? Dag. Eerder wat? Nee, dat bedoelen we niet. Hoe weer dat Chinese famke? Maar, Gebeend. Ik had het toch zelf al in voorsteld? Ja, let ik maar. Precies toch maar in gedachten. het is nou allebei. Nee, ik ben voorleersbeppe van de week. Toch? Ja. En Cynthia zei dus dat wordt zo eentonig voorleest. Binnen de voorlees met hem op of zo. Dank u wel, hè? Nee, die hebben te druk in het werk. Oh, ja. En bij mij dan wel? Oude hoeren? In mijn tijd, toen zwargen de vrouwen over haar man en haar ben. Strunden ze net alle winkels over koopjes? Wat best toch ik een Neandertaler bij tijden, hè? Ja, dat is de invloed van het Westen. Dat zei de Taliban ik. Het is al jaren de schuld van het Westen. Wat moet je? Wend die is juist zo lullig. Ik? En jij en je vriendjes dan? Dat is leuk om mijn vriendin in de maling te nemen. Dat zou ik toch. Dat wie mijn geintje, meen je net? Net zoals iemand in elkaar slaan of zo. Toch nog net zei je die jongen, wat Emma. Dat kiest me toch wel een beetje. Ja, maar terwijl je bij elkaar in dezelfde klasse zitten. Wat heeft dat je mij? Wat denk je zelf? Jij bent veranderd. Moet ik echt denken dat je omaatjes helpt oversteken of zo? Het enige wat ik van jullie zie zijn grote bekken op domme motors en brommers. Is er wel eens opzet? Wel eens opzet? Nee. Achterop bedoel ik. Of, is bang dat ik leuker ben als stinkt? Je bent wel zeker van jezelf. Was het van Blom? Hoezo? Die ideeën van eruit. Denk je maar tank? Zou kunnen. Nou, ik ken namelijk een kweker van orchideeën, dus als er even heen was. Of doe eens net achterop. Ik weet niet of ik tijd heb. Familie. Wat nou? Naast vermuurd? Natuurlijk, altijd, hè? Rem me net in de waaien, trutkut. Ach, boerenlul. Kiet het wel goed? Tussen die en Talita, bedoel ik? Hoe dat zo? Nee, zeg maar. Ze vliegen zijn hazen er door uit. Ja, ze is wat strest. Maar ja, dat hij had je te volle verhoren meesken dwammelen, hè? Ja, dat had ik zin in zijn, maar ja, je weet hoe het is. Ja, 10 erin en door erin. Wat is er? Nee. Ik vraag je me alleen nog af. Stel, er komt een mooi fromske bij die mij een zieke kat of zo. Denk je dan dat nooit is bij die zelfs, hè? Ja, dat wist ik niet. Had ik ooit nog wist wat ding? Dat is best wat ik bedoel. Hoeveel mannen en vrouwen die ben er net die elkaar eeuwig trouw beloven en toch vreemd gaan, hè? Het haalt soms nooit neer. Dat zit het er net. Maar doet ik zo jong weer als die. Zie je net dat het ooit bad is, maar die wil maar een kind. Huh? Goeie. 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 Hé? Ze skiën naar jou nog wel eens aan de basisschool. Sinds wat hast er feitelijk de vrouw van die zoon? Nee. Alleen als die me vissen te Hollands. De Hollands, Nou, daar hast me niet te last van.
Is Fries? Ze komt hier in Kwatten in huis hier een zandpaad. En die deed het verhuizen zien. Dus ze zit hier haast al in. Ja. Chinese vriendinnetjes. Flikker op, Ben. Oh, dat maakt je niet zelf een little lol. Ik wil naar huis. Wow, doe hem in de op, Ben. Wat dachten jullie? We gaan lekker Emma afzeiken? Ik wist er hier net van. En hoe wist het dan dat je met me ging rijden? Sorry, dat ging zo in. En wat nog meer? Werden dat ik ook kan versieren met die motor van me? Je bent net zo'n boer als al die andere klootzakken hier. Dag, Benny. Oh, hé, maar wacht je nou even. Fuck off, punker. Wij slacht het in de boerdigheid op. Ik ga wel lekkere pan eten zien en Jim gaat naar de kroeg om een bak patat en een bal gehakt. Ja, dat kan samen niet met me op. Hoe vaak bad het nou dat Sjoerd en ik eens together uit eten gaan? Als hij en zongen. Met me hier, Sjoerd? Ja, maar op mijn liever had dat we thuis blijven. Dan blijven we thuis. Kan mij niet schelen. Daar gaat het niet om. Kap je me rekken en daar gaat het om. Maar als toen het lijf was, dat wij eens voor één keer onder jouw eigen peteer hadden. En hij is zo'n peteer. Ja, dan weet ik het ook niet meer. Oh, Bent, baas, ga alsjeblieft naar die kroeg. Anders ken ik het nog in lengte van dagen van je meer. Dit gaan we hem knap opredden. Ik wist wat dit die pannen zit. Nou, ik ga eerst even de pis in en bestel maar even wat bier met patat en een uitsmieter, oké? Ja, best. Hey, goeie. Nou, goeie. Nevens mij heb ik dat je vaker zien. Kan het kloppen? Ja? Ik ben baas. Misschien zal het wat van me lezen. Ik schreef een column. Baas, boppenbaas. Nee, van Jet. Oh. Ik ben hier met mijn zoon. Dat is een pistendokter en die had wat problemen. En ja, wat doe je dan als hij? Nou, uitsmieten bestellen? Sjoerd, mag ik het even voorstellen? Hoi, Hoi, Sjoerd, hoi. dit er. Sinds waarom gaan we net met z'n allen aan dit tafeltje zitten? Het is toch volle gezelliger? Ja, werm ik net. Ja, waarom net? Ja. Is this normal behavior for your wife? This is the way she likes to show off. She forgets that she is not a size 8. She is a size 28. Is this like your your least favorite outfit right here? Blijft Sjoerd nou? This is her subtle outfit. There are outfits that she wears that would Ze zijn not toch wel go on the uitgekletst met channel. You need elkaar? a 4X channel to air it. Is this your We gaan bellen.
Hé, wat? Met net een doosje. Wat? Een doosje. Zullen we even douchen? Oké. Was er al in de West? Nee, praat ik niet meer. Oh, dat is zo lullig. Ik doe lullig? Ik doe lullig? Je hebt van Neuken maar wat ze bij is, ja? Ik vind het leuk toevallig. Het is een Hollands kakwief. Als ik daar zeggen, kijk wie je jongen. Nee, easy lief. Een beetje verliefd. Kom maar los, dan maar hier. Kom er niet los, lol, hé. Hè? Benny? Wat is er nou? Hè? Hè? Hoe zit die net laaien? Hoe is alleen maar op die motor, rieden net op daar? Kom Nee, kom maar! Neem mij voorbij! dan moet je mij zo Zo. En, vies me zo net aardig? Ja? Hij had een drokker in de praktijk. Hij is namelijk beste dokter. Ja, dat hier niet al zijn. Wat eet hij met hij? Dineetje. Let maar. Hé, blikzitter, dit ligt het net best, hè? Heel Jaap, jongen. De mat heeft een hechting in, hè? Is toch dat met man? Ik ben beste dokter, hè? Kom op, Sjoerd. Help me, man. Nou, kom maar even morgen door het in de praktijk. Hé! Hey. Dineet voor mij. Wat zo net? Ze denkt om me staan dat ik niks ben. Vies dat zelfs, hè? Ik praat Fries. Oh, presto Fries. Ja, waar in het waar praat je net Fries? Zei je net? Ah, ze komt uit Westenwijn. Ja. En daarom verstoot hij minder. Nee. Nee? Nee. Nou, mijn vrouw komt ik uit Westenwijn, hè? Nee, het zijn minder problemen als wij hier. Is dat zo? Ja, dat wij zo gevoelig zijn, hè, voor alles wat uit het Westenwijn komt. Dat wil net zeggen dat die Hollanders dus minder vinden. Ja, ik weet niet, ja. En Talita die praat geen Fries. Nou en? Ze versteert het. Is mij bij genoeg. Als je die eenmaal leuk vindt, hè, dan moest er wat aan doen. Wat is er? Nee, niet. Wat met z'n flauw? Wat is er? Ik voel dat er wat is. Ik heb een heel aardig Vlaams gezien. Van uw shoot. Wat? Een frommerske van uw soort? Waar haast dat toe? Het is een echte Friesin. En ik geloof dat Sjoerd er echt wel aardig vond, dus het zou best eens Ik kinderen. weet net als het wist, ben je een baas. Maar uw Sjoerd is trouwd met Talita. En als Todins kwandochter nou leienmeester of net, dat had er niet met de krijgen. Kijk, dan stelt het houden van die Sjoerd ze volle voor. We hebben mooi Todi mij. Is het hier in de Polossenslijn? Ik wil net dat mijn zoon belazerd wordt. Laat dat trouwaar, waar haast dat toe? Talita. Wat een onzin. Ik heb zien dat ze mijn vreemde vent doet. Maar ik het staver in. Ze het vreemd, Jouk. Talita? Ik kan altijd er zijn die Hollander bij van geen cent te vertrouwen. Dat had er niet mee te krijgen. Hoe dan ik? Doe haast hij er net mee te bemoeien. Oh, maar dat doe ik net. Maar
had zo'n duid wanneer Sjoerd een aardig Fries van gemoten. Want ik skip nog van die Hollandse huppelkutten. Waarom moesten Do en Sjoerd zo nodig naar het café? Gewoon kwam toevallig bij mij op. Oh, en toen kwam je hem er zomaar toevallig een vrouwtje. Ja. Oh ja. Sneerlare Fromske. Maar ja, dat is zelf wel zin. Wat bedoel je? Ik ga eruit nog om een bakje theebuis te drinken. Oh, hebben dan toch de hechte. Wat is dat? Och, man. Wat denk je dat ik nou lang aan jonker normaal lezen wil? Die het omstokelen in het huwelijk van zijn eigen zoon. Toch eerst 4 de 4 do. Mama, denk this guns of me. I can't use them anymore. Sitting there for me to see. Hey, afkees, donder op! Ja, maar... Wegwezen! Shit. Nou, als dat vertelt hoe gezellig het weer is. Nou, dat moet je voor zitten, hè? Hij had zelfs dozen. Dansen? Gedanst. Jij hebt gedanst. Ja, het wie heel gezellig is, Jon. Die nieuwe onderwijzeres wie erbij. Aardig Fromske trouwens. Dit. Oh, dat is echt heel leuk van je, Sjoerd. Ik neem afscheid van een stervende vriend. Probeer jou te bereiken om een verhaal kwijt te kunnen. Maar je bent er niet, want je bent lekker aan het dansen. En tegen mij zeggen dat je Benny zijn wond moet hechten. Ja, dat was ook zo, maar dat was later. Talita, die vreun waar stoot door hiest, ken ik die? Nou, dat is Freek. Nieuwe jongen van de toneelvereniging. Hij heeft aids. Ja. En hij wil met zijn vriend een wereldreis maken. En dan tijdens die reis sterven. Ik heb eergisteren wel afscheid van hem genomen, maar... ik heb vandaag toch nog maar geholpen met inpakken. Bent, rest toch even mij? Talita, je vreemd, zei je. Nou ja, ik kon toch net weten dat die Freek weer. Maar bedoelt, wat doet het nou in dit aids had? Wat mest? Oké, weer lullig. Ja, net een beetje. Hey, sorry. Was dat een Sjen? Dat denk ik zelf. Kennen wij niet van, om het goed te maken. Jongen, dat jou toch maar staan hier. Ik weet het misschien Hey, wel. alsjeblieft, je hebt hem al een keer verneukt. Ja, dat hoeft net nog een keer. Nee, maar jij nou even. Ach, zo dat niet erop vindt. Eenmaal vindt de kloon te boeren en dan heeft ze nou gelijk aan ik. Ja, nou move. Soms waren er dingen dat men van denkt. Nee, dat is het net. Net alles is zat het liekes. En daar wist toch alles van? Nou begint? Oh,
dit is ditte. Ach, maar die kist ook. Daar is er om mezelf uitnoegen. Beens in columns staan altijd vol boeierieën. Maar meestal iets verhoren, ja. Goeie. Mooi dat ze best. Jo, hebben me net verteld dat je vrouw Valesbeb is. Oh, van dezelfde squallen verzeld. Ik moest er wel om luidje, hè? Dat je zat drokte maatje om je zoon. Dat je al vader de ruzie met de vrouw had een oor neerziekje. Ja, zo ben ik. Mij graag helpen. Oh. En, ben je nou nog steeds klaar te boeren? In the name of love, one man come and go, one man come here to justify, one man to overthrow. In the name of love, one man in the name of love, in the name of love. One man he resists, one man washed on an empty beach, one man betrayed with a kiss. Het